Als je voor 16 personen gaat koken, wil je natuurlijk niet de hele avond zelf in de keuken staan. Een goede mise en place is daarom super belangrijk. Ik heb hier een artisjokbodem, die ga ik straks grillen. Maar ik wil wel een beetje de rooksmaak hebben. Dus wat ik ga doen, ik ga hem nu vast roken op de kamado. En als ik het straks ga meegeven, dan kom ik alleen even af te grillen op de gasbarbecue. Volle rooksmaak, maar toch snel werken.